Hij wel. Oh my god. Wat moet ik anders zeggen eigenlijk? Dit is ook echt misschien echt in. Oké, kom naar de willen jullie ons allemaal sponsoren? Willen jullie ons allemaal sponsoren? Rood-geel? Ja? Ja, dat doen jullie wel. Oké. Jullie gaan wel even sponsoren. Ja, zodat we nieuwe spullen kunnen krijgen. Ja. Ga maar naar www.roodgeel.nl. Daar kunt u zien wat we nodig hebben. We hebben sponsors nodig voor de voetballen, sponsors van vlag of zoiets. Kleding. Van veel meer. Dus sponsor ons snel. We gaan naar www.roodgeel.nl. En sponsor ons! Dit is nog niet. En nu? Meer weten we niet te zien.